Oké, ik ben Herre Zonderland en mijn beste prestatie op het turngebied is eigenlijk toen ik in geweest op de EK in Milaan. Dan ben ik zo aan het trainen geweest op de meerkant en dat we hier een kwalitatieve plak in categorie 4 mijn beste prestatie ooit eigenlijk. Dus mijn beste prestatie is zo aan het trainen op de meerkant in categorie joggen. Hoi, ik ben Marit Leenstra. Ik ben een projectleader bij de TVM Schaatsport. En mijn grootste prestatie is dat ik wereldkampioen junior ben vorig jaar in Changchun. Het is natuurlijk een belevenis om naar China te gaan en het is hartstikke leuk dat ik daar binnenkom. Dat weet ik.